Joert bij bij een griep om te zien hoe het met de gastvrijheid van griep stelt is. We zullen zien als we ergens een kop koffie, een stukje ballen of een pilsje krijgen kennen. Goedemorgen. Wij zijn van Dynamiek in Griep en wij komen te zien hoe gastvrij het Griep is. Wij vragen dus af wij bij jou een kop koffie kunnen komen drinken. Nou ja, kom dan maar in, zou ik zeggen. Oké. Wij zijn wel aardig gastvrij. Dank u. Und der Brief wie eine Kies. Mit dem ist Brot und Brot, Butter. Wat een prachtig mooi hoes. Ja, heel mooi huis. Ja. Jo ben hier, hoe lang ben je hier? Wij zijn hier haast al een hier. Zegt het al een moe? Ja, oké. Dit smaakt het wel, hè? Smaakt het, hè? Ja, dit smaakt het Ja. best. Nou, wij gaan verder. Hartstikke bedankt. Jo bent hartstikke gastvrij. Graag. En waar ben ons in? Hoe gastvrij is Griep. Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Goedemorgen SRV-man. Goeiemorgen. Wij vragen dus al hoe gastvrij het Griep is. Heel gastvrij. Wij wonen wel een drapje. Nou, dat mag kennen. Ja, lekker. Nou, hartstikke Je had bedankt. handen met vrijdag, dat wordt niks. Kan we weer even verder? Ken jij maar even Ja, nou, dank u wel. Nou jongens, hartstikke mooi. Ja, het beste maar, Ja, hè? de groet, nee. Jo. Hoe gastvrij is Griep. Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Wij zijn van Dynamiek in Grijp. Wij Ja. zijn aan het kijken hoe gastvrij Griep is. Ja, En wij vroegen ons af of we hier een stukje brood konden eten. is wel prima, maar ik ben met opruiming bezig. Nou, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Ga gewoon. Dus. Je was aan het opruimen, hè? Ja. Moet je nog stofzuigen? Ja. Dan moet je niet groot rood maken. Volgens mij er nog niet thuis. Als ze bij me thuis, als ze er net eten. Eten dan! Nou. Dat is net gastvrij. Hoe gastvrij is Griep. Hoe gastvrij is Griep. Hoe gastvrij is Griep? Het is dus mij vallen. We gaan een pilsje gaan, we gaan een stuk koeken gaan, we gaan een PSI gaan, we gaan een kop koffie gaan. Helemaal top. Griep, dank u wel. Joert aan tafel, twee topsporters. Cies reedrijdster en Hies voetballer. Renske Hedder en Theo Timmermans. Welkom. Theo is correct ons coach, want die komt van het sportveld afdraven. Renske, vertel eens wat over die loopbaan ontnota. Ja, ik ben al aardig betiet begonnen met reedrijden. En mijn juniorentijd heb ik teruggebracht in de Friese selectie. En doet weer mijn hoogtepunt win denk ik Fries kampioen op de kwarte baan. En ja, verder die ik in Nederland stap ik wel aardig goed mee. Maar op mijn 18e ben ik stappen. En toen ben ik studeren gegaan in Enschede, industrieel ontwerpen. En had ik het toch net later kind en later ben ik weer begonnen. En dat is nou denk ik 12 jaar. En ja, inmiddels ben ik dus weer lieke fanatiek als eerst. Komen we aan weer op waarom. Theo, hoe kan je die loopbaan ontnota voor ons beschrijven? Nou ja, ik ben eerst begonnen met fietscrossen. Iets zoals als voetballen. En vervolgens ben ik hier in dit mooie plakje Griep ben ik begonnen met het voetballen. En nou, ik leer om te starten als voetbal, dat is geweldig. Vervolgens ga ik een oerstap maken na een aantal jaren naar BCV in Burgen. Nou, dat wordt net altijd in dank aan, maar dat is gelukkig weer opzet. En vervolgens ben ik naar Drachtste Boys gegaan. En toen had ik 2 jaar in Grains zitten. En bij FC Grains, bij de betaald voetbalorganisatie. En vervolgens ben ik weer naar de amateurs gegaan. En zit ik momenteel bij Harkemasse Boys. Zo. Doe toch ze correct dat Ron Jans die bellen. Waarom toch dat angst? Ja, dat is een apart verhaal op zich. Want in Grains, ja, daar werkt het wat moeilijk met de telefonie, met de massen. Die hadden ze daar namelijk net. Dus ik straks nog even op waarom komen. Maar het is zo namelijk dat ze werken daar nog met postdoen. Ja, Ach, het is echt ongelooflijk. Vandaar dat ik toch van, nou, misschien bellen Ron Jans. Had hij me misschien bellen, maar helaas. Het wie toch door het van niet waar, maar ik word het misschien nog wel lever mijn maatjes dat. Geweldig. Nou, als ik geluk dat je weer in Friesland bent, kunnen we gewoon maar wat communiceren.
Renske, Jildert Annema had hij traind en had zijn dus zeker terug je moest mij rieden. Dus zei dus correct dat stappen best. Waarom dat? Ja, nou dat is trouwens net helemaal wie. Jildert Annema had mij nooit traind. Hij deed bij ons vroeger de fietstesten, de conditietesten. En hij zei dat het er toen wel veelbelovend uitzag. Ik weet dat net dat dat zelf überhaupt nog weet, maar het had blijkbaar op mij wel indruk maken, want ik weet het nog steeds. Maar ja, ik ben inderdaad toch gestopt en blijkbaar heb ik er zelf net heel vol vertrouwen in. Net zo vol vertrouwen. Maar best helemaal stappen of trainen is nog wel wat licht erop? Nee, ik heb in die fjouwer en hele jaar net 1 keer reetriden. En toen ben ik op voetbal gegaan. Op voetbal? En, ja. Ja, en dat bij de studentenvereniging. En ja, ik had nog surfd. Ik heb al die oren dingen had ik die. En ja, dus helemaal net. Als het reetriden wel wat oppakken kan, want dat wie ik een tour dan denk ik, als je zo lang net rieden haast. Dat wie in het begin wie dat inderdaad heel lastig, vooral omdat ze 4 weken komen moest en daar haast helemaal net meer namen. Dus net iemand wil die eigenlijk ha in de selectie of in de ploeg. Dus dan moest alles alleen nog doen in het begin, om bij Sint te letten dat ze het wel kist. En ja, dat had wel even door, ja. Maar inmiddels had ik wel weer een goede ploeg om me heen en een goede trainer. Dus ik zorg nou wel weer zitten. Ben jij in de toekomst vers meer van die? Theo, du hast onder Roen Jans traind, die dus, ja, best dus dacht dat hij van telefoon kreeg. Waarom had hij die eigenlijk net mijn naam naar Jereveen? En waarom had Henk de Jong die net mijn naam naar Cambuur? Ja, die vraag die heb ik wel eens vaker gekregen. Ik begon ze krijgen al over die massen hè, in Greens. Nou, ik had er 2 jaar west en echt weer gewoon geen bereik. Dus daarom wil ik nou even mijn mobiele telefoonnummer aan. Dat is 06 40 80 33 31. En waar weet, ja, mij nog zo'n 4 komen, maar wie ben gelukkig weer in Friesland. En die trainers zitten nou gelukkig weer bij Cambuur en Jereveen. Dus ja, waar weet hebben we hier wel een goed bereik. Nou, dat ik vanuit, want Friesland, dat bloedt toch op en top. Zo vast goed komen. Wil ik nou even naar de fysiotherapeut naast. Want die jongen hier, die shot er net zo goed uit. Wat is er mij moeten gaan? Nou ja, joh, maar dan behandel je dat, dan mag je dat wel weten, hè, of net? Maar, nou, ik wens je die er een protte succes mee. En, nou, tegen dank van je aandacht en ik hoop je dat je in de toekomst... Ja, ho. Je kun je wel een beetje serieus praten, gaan over topsport en wedstrijden. Nee. Het gaat om het treden-helden. De tredenronde is het belangrijkste, bier drinken. Maar wat zal dit nou, want dit past net echt bij het thema vanzelfs, hè? Je wissel. Jong, het gaat helemaal net om het serieuze gedoog. Het gaat om de gezelligheid. Jochem, dat is het belangrijkste. Hast toen net wat meer vitamines, want dit ken je kant uit vanzelfs. Ik ben Rob. Ik ben Geus. En wie zullen jullie zien hoe dwarsem geriep is? Ben jou een griene of een grieze gerieper? Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn van de Groene Politie. En we zouden graag even weten hoe dwarsem uit jouw leven. Ken ik eerst even naar het huisje? Het huisje? Zou je dat even kennen? Nou ja, doe dan maar. Oké. We zijn hier nou bij jou in de tuin en ik zou graag even weten willen. Hoe dwarsem ben je nou eigenlijk? Nou, ik heb weer de tanks in de groen voor het heijwater. Dat komt van dak af en dat komt in die tank en dat gebruik ik voor autowasje en de tuinwater. Ja. En ik hou het kompas bakken in de tuin. En wat kan je eventueel doen met dat regenwater? Veters? Nou, je zonder nog het huisje met rospelen kennen, hè? Dat is een gouden tip. Het is... Dat is een gouden tip. Wij ben echt heel duurzaam, want we zijn al 55 jaar trouw. Zo? Dat. En hoe ga je dat zo met hem volhouden? Oh ja, door de wereld dus te zijn. Ja, zo, dat kan ik me indenken.
Maar ja, een huwelijk is extra gaan en nemen. Ja, dat ken ik. Ja, dat En weet ik denk dat je het meeste ja maakt. Dus je maar lang binnen en dat bespaar je een auto, je bespaar je een huis, je bespaar je gas, elektrisch. Dat is de groene tip die we gaan maken. Geweldig, prachtig mooi. Ho, wacht eens even. Daar ben je ook weer met de man. Dat kent dan niet. Hoezo niet? Wie ben van de milieupolitie? Dat kent dan niet. Dit is er. Voet hem ophouden. Milieupolitie? Green politie. Voet hem ophouden. Op zo'n midden. Dan heb je het erbij. Green politie. Ik denk eruit. Dag burgemeester. Rob. Burgemeester Geus. Goeiedag. Hier en welkom. Burgemeester. Zou u voor de camera even kunnen vertellen wat het Worsumersbeleid is van de gemeente Tietjerkstra-Deel? Onze duurzaamheid, dat wij de gemeente beter achterlaten dan we hebben aangetroffen. Dat is eigenlijk van onze duurzaamheid. Dus. Ik denk dat jullie dat prachtig mooi zijn, herr burgemeester. En daarom willen we jou graag het rapport aanbieden wat we voor jou de man moesten ingericht. Ja. En we willen jou eigenlijk, kijk, vreeg burgemeester, als jou tredje maaien naar Griep daar komen willen op het Millennium Festival. Om daar aan te gaan, aan de mensen in Griep, waar de groene en grijze grieper is. Nou, dat toch ook gedaan. Geweldig burgemeester, Nou, hartstikke mooi. Dank u wel. Goeie, wie ben je Joert op een bannenmerken in Gariep? En zoals je hem zien kennen, ben je een protte meisje, want het wachtje is nou op de koningin, want die zul je van eerst in Gariep komen. En daar is de politie varen op een fiets, een politie op een fiets. Waarom master je harde hand even? De koningin is druk aan het zwaaien. Daar word ik een versje van gaan spelen. Wat krijgt een mooi viool spelen? Hey? Het is geen viool, het is een cello. Een cello? Ja. Oké. En wat voelt ervan dat de koningin hier krijgt weer? Wist ik een beetje zenuwachtig? Of? Nou, dat voelt wel mij. En dan stapt ze weer in een grote zwarte bolide en zullen we verder op paard gaan. Kan je ook niet vertellen wat hier gebeurt, want wat doen al die mensen hier? We zijn hier op de ijsbaan van Gariep en we gaan haar majesteit hier uitnodigen om de eerste pijl te slaan van de centrale as. Want die komt hier achter en dat is net zeker als er komt de roenwij, maar wie willen nou wel eens weten wij van daar binnen. Wat hou je nou? Zit de koningin in bij een waarzegster? Wat had dat nou van het? Maar wat gebeurt hier? Dit is de tegenpartij, zat te zien. Ja, dit ken er, hè? Dit ken er. Oeh, de politie erbij. Oeh. Met groene en blauwe. Ja, groene en blauwe. De auto die staat weer en daar rijdt ze weer voort. Nou, mooi dat de koningin hier een buurt in Gariep weer. Ik zie je naast de loco-burgemeester Doeke Vakema. Goeie Doeke Vakema. Nou, goeiedag. Wat vond je ervan dat de koningin hier nou zo krijgt weer? Ja, dat is natuurlijk geweldig. Hè? Dat hebben wij nog nooit meemaken. Dat de koningin hier in Gariep komt en in het Tjerksterdeel. Nou, dat is geweldig dat ze even ertussen kan, want ze is nou onderwijs naar Weerta. Maar dat is natuurlijk een spanning en dat het zo mooi rent. Geweldig. Nou, hartstikke mooi. Bedankt. Bij dwarpsfeesten denkt men aan optochten en bij optochten denkt men aan zigeuners. Die staan hier om me heen. Dat is een hele stunt west van de buurtvereniging van de Westerrijn. Dat lijkt dus nog vast in het geheugen. Hier links bij mij aan tafel zit Sietse Bruinsma en aan de andere kant, mag ik even spieken, hè? Romke Timmermans. Welkom.
Wat hier dat nou van nut, Stuntema Roma, Sietse Bruinsma? Nou, we hebben een buurt die het oerlvereniging is en we willen graag Mijmekwa een feest vieren. En dat is net zo dat het bestuur alleen een wijnmarkt. Wij maken dat Mijmekwa. En we gaan Mijmekwa rennen. En dat is dus kracht. Mooi. En wat maakt Romke Timmermans erbij? Nou, dat weet ik niet wat ik erbij moest. Maar ik denk dat in eerste 20 jaar lijn is dat we zijn als buurt van wie doet Ooster. We willen geen praalwijn meer. We zijn met maar vlotten begonnen. We zijn met zwiebertje begonnen. We hebben alles uitgevonden. En we hebben maaid dit. En ja, zo nou en dan ben ik hins nodig. En ja, en naar de rotzooi. En naar de rotzooihek. En hinshek. En Maarten dit hinshek. Dus ja. Daar kom je mooi van af. Ja. En doe kamer in je hate mail. En doe. Nou ja, dat weer zo, wij houden ervan om grip op elkaar te zetten. En ik zeker de beurt. En dat jij er gewoon al bij ons. Wij hebben mensen op ons beurt die daar heel goed in zijn. Om de publiciteit wat te zien. Ik ga je nog een paar briochen van geen stijl plukt. Friesen, zigeuners, mensen die niet in de Randstad wonen. Allemaal dom en achtergesteld volk. Wat moet je ermee? Als je dat soort berichten krijgt, dan mag je wel benauwd van worden. Nee. Dat zijn volle meer hoe die mensen nou zo reus. Het weer gewoon dat bombardement, want ik weet niet hoeveel heet zat er al in het weer. Jan, dat weer stoom misschien wel. Ja, dat weer gigantisch. 20.000 heads in no time, dus dat weer wel iets bijzonders. En dat wij grip daar samen op elkaar zetten, dat vonden wij bijzonder. Maar nou heim net, is mij rieden, maar die optocht. Want ja, maar dat weer een lidsfoutje van de Oranjevereniging. Die leden trok in het Rijnen. Nee. Maar je had de wijn nu nog? Wat gebeurt er nog? Nee, ik wil een hekje op zitten, want daar ben ik het beslist naar me eens. Want we hebben hinders van elkaar. 3 stuks, Jan Drost, Jouke en ik hinder van elkaar. We zoen voort. En dan beginnen ze hier te horen van, ja, het draait. Ja, het draait wel. Maar ze weten gewoon, als de doodse bang, dat we, want we hinder de jongens van de voren naar draaibriefing vliegen. Uitgeriep. Ja, dat we mij reden zoen, dan zoen ze, nou, saboteren. De oren winnen eigenlijk dus wel een beetje benauwd. Ja, maar nee, ja, best. Ja, de oren winnen zern benauwd. Nee, we winnen helemaal niet benauwd, ja? Ja. Als je gaat benauwd, dan win je van het beste benauwd? Nee, nooit. Nee. Ze winnen gewoon benauwd. En een bepaald gedeelte van de buurt wie gewoon benauwd om voor te gaan. Maar wij winnen hem dan benauwd van? Nee, we winnen helemaal niet benauwd. Ja, de Oranjevereniging die had besloten om het net terug in te laten. En wij hebben dus hele dure muzikanten. Dit maar hele dure instrumenten. Nee, flauwekul. En die bandjes die zitten op een wijn. Nee, flauwekul. Je bent gewoon bang. Je bent bang. Houden we het erop? Maar hoe zou je hem er nou op waarom? Wie dit een misse grap of? Ja, het zit nog volop meer in. Dit hebben die in de pers gebracht. Maar we hebben nog volle meer op inhollen. Ja, er zou een groep terug hen te stellen. Nou, en alles zou op kaart gebracht worden. Een grip zo goed op kaart zetten worden. En ja. Ja, het is wel een beetje trodderheid misschien. Ja. Nee. Maar je had de wijn nog en wat ze binnen nog te kijken. Wat doe je ermee? Nou, hoeveel kastjes ze bedoel? Nou, dat zetten we lekker aan. We willen graag zwart doorrekenen. Dat willen we graag. Even televisie doen. Nou, mocht je hem ze net kwijt willen, dan doe je hem de banen maar in. Nee. Wie ging gauw verder? Jongens. Jan en Jouke. Wie geven verder? Wie was er verleden? Jochem, hoe liep het? Best. Hast du de vlam al in de pannen? Ja, al had. Zo Geert Fortuyn die zei van de media op de radio van... Griep moet er wat meer peper in gooien. Nou, ik had de peper in mijn naam Geert, maar dit is een gerucht zonder peper, maar wel met Berenburg. Dus ik begin met de toffee-toetjes. Berenburg toffee-toetje. Ik doe de toffees die doe ik in een pantje. Daar komt een skeut Berenburg in. Hoeveel doos daar nou in? Ja, ongeveer een rommerke vol. Zo. En dat laat ik mooi zo langzaam smelten. En dat wordt straks de saus eroverheen. Dan gaan we waarom naar de bitterkoekjes. Die snij ik in lichte stukjes al hier. Ongeveer zagrut. Zo, ik doe even in. Straks ook meer. Want ik kijk het zo net vertellen al hier. Dan komt er een banaan doorheen. Ik even. Zo, dit komt dan in het bord op de onderkant. Daar komen stukjes banaan doorheen. Ondertussen ga ik een slagroom al in een mixer dienen.
Die klap ik vast even op. Nou Jochem. En dan ga ik een beetje oranje kleur ommaken. Met de skill. Maar Jochem, we gaan weer even verder. Ja, we gaan verder nog met het Shanty-koor. Ze hebben skaten cd's uitgebracht. En binnen net alleen nog in Gariep, maar ik boeten Gariep heel bekend. Je bent de Skipfits, jongens.